hele jaren heb ik een belofte gemaakt dat het in Sandana was. En ik heb mijn belofte gehouden. Ik ga ook weer een belofte maken. Dat ik onmiddellijk voor hierdie, van meneer Ibrahim Patel en wat hij bedoelt voor ons, en wat hij gedoen het voor rugby, gaan die departement $1 miljoen geven. Onmiddellijk. So, als die spelers komen, dan de niet slapen op harde matrassen niet. Dan niet slapen op harde matrassen niet. Hulle moet rechte transport hebben. Hulle moet een rechte karren rijden. En hoe moet gaan zien wat ik hier te doen. En dan moet het goede van ons voor die mensen. Die boers moet opgaan. So, laatste woorden bij dankzij Nation Brunse. Wat? Nation, en die mijn beste vrienden, ik wil allemaal dat zeggen. Ik bedoel, die moet komen. Ik zei, hij moet bij zijn, die komt. En dankzij mijn mij, voor hoe je ontvangen die, en zo doen we mij ontvangen de voeten naar boven. Dan zeg ik mij, dan zeg ik zo naar van die voeten. En dan nou zeggen, die voeten die zeggen, jou komen die pier in mij. Dank je, wat die heren jullie vinden.